We laten Jitselkusjes zien. Die gaan goed zijn als jullie een match hebben of zoiets. Ja, oké, we gaan beginnen. Oké, box. Deze volgende trucje is als hij bijvoorbeeld je pakt zijn arm en hij komt op u. Je moet deze, de linker, eigenlijk aan hier zetten, aan deze nek. Dus, kom maar. Dus je zet deze, je voet, maar dan laat u niks zien. Hierop, dus hierop. Hop, en dan die andere hetzelfde. Dus zo. Maar je moet hem zo dicht mogelijk bij u hebben. En je pakt zijn arm, maar niet van hier. Onder van hier. En daarna trekt je gewoon naar boven. Ja? En zijn arm ook. Dus eigenlijk moet jullie gewoon de hoofd en de arm trekken. Oké, de volgende trucje is. Maar je pakt zijn arm. Als je zijn arm pakt, pak je ze met deze hier achter, zodra hij valt op zijn gezicht. Ja, als hij valt, heb je de volle controle. Maar je moet oppassen dat zijn voeten recht blijven, dus zo. En daarna heb je de volle controle over zijn arm. Maar je moet echt zorgen dat hij recht blijft. Deze voet moet echt recht blijven. Oké. En als jullie zijn arm hebben, kun je die, het is echt een gevaarlijk truc, kun je gemakkelijk breken. Dus wat ga je doen? Je gaat gewoon naar de andere kant. Je pakt je arm zodat dat tussen je benen blijft. Je gaat gewoon naar de andere kant. Hop. Als je naar de andere kant bent, kun je gewoon... Dus eigenlijk moet je gewoon direct naar de andere kant. En dan blijft deze mijn elleboog vast tegen je been. Trek je gewoon deze been op. Oké. De volgende truc is. Als je een box, bijvoorbeeld, als je geeft die box deze moeten. Hij geeft die box, je pukt. Je pakt zijn... Dus als je dat gaat doen, anders is zo. Je pakt deze eigenlijk zo hier. En als je dat gaat doen, moet dat echt zo goed blijven. En deze, dat wil daarna, zet je nog een korte arm. Zet je dat hier op je spier. En dan trek je. En doet echt zeer. Start. Oké, de volgende truc. Oké, hij komt. Geeft hij je een box. Je gooit hem weg. Je gooit hem weg. En dan, als je deze pakt. Dus eigenlijk pakt je zijn hoofd. Helemaal tot. En dan doe je deze zo. Maar pas op voor de armen als je een box wil geven. Dat gaat. Dus je pakt deze arm. Je zit die gewoon achter. En daarna, als je deze, je doet dat hier aan. Dus deze helemaal hier. En je zet dat aan je sokken. Dat is eigenlijk zo. En dan deze been zit je gewoon hier. En dan met deze arm duwt je zijn hoofd hier aan. Dus... Ja, dat is nog goed.